Ik ben eigenaar en bedenker van Ictoria. Ictoria is een multimedia vormgever waarin het talent van mijn collega's altijd groter is dan de uitdaging. En wij zijn gevestigd in Nederland, specifiek in Boxmeer. Nou ja, zoals je zelf kunt zien ben ik zelf uitgerust met een rolstoel. Dat heeft mij op geen enkele wijze belemmerd in het leven, alleen maar uitgedaagd om het anders te doen. En dat is meteen de essentie waarom ik ervoor kies om mensen die inhoudelijk bekwaam zijn, ja, één kans te weinig hebben gehad op de arbeidsmarkt, in mijn kring te halen en samen mooie dingen te maken. Wij stellen geen vacatures op. Mensen vinden ons via internet en andere plekken. En als ik wel eens actief op zoek ga naar iemand, dan zet ik dat uit in het netwerk. En dat kan op vele gebieden zijn. Dat kan zijn met mijn relatiemanager van het UWV. Dat kan zijn gewone contacten in het netwerk. Want over het algemeen genomen heeft iedereen wel een neefje, een nichtje die potentieel op zoek is naar een leuke baan. Dus actief scouten, dat is veelal niet nodig. Omdat wij relatief goed zichtbaar zijn en goed worden gevonden. Ik heb niemand die voor mij werkt. Ik heb mensen waarmee ik mag werken. En, want ik geloof dat als je het in gelijkheid doet en in gezamenlijkheid, je de mooiste dingen maakt. En een mooi voorbeeld is de persoon die wij Dennis noemen. Dennis is gezegend met pleinvrees. En dat betekent dat ja, je kansen op de arbeidsmarkt worden toch een beetje gering. Want je gaat geen vakken vullen in de badkamer. Dat is niet echt iets wat voor de hand ligt. En hij had één wens en dat was het worden van de webdesigner. En heeft daar ontzettend veel zelf in geoefend. En na meer dan 100 brieven kwam er uiteindelijk een brief bij mij terecht. Volgens mij, om en nabij, was de brief aan mij 165 of zo. En wij hebben hem uitgenodigd voor een digitale koffie. En hebben hem door middel van een proefplaatsing, dat is een instrument wat je als werkgever kan inzetten om samen wat ervaring op te doen, naar elkaar toe te groeien en een completer beeld te krijgen. Niet om van op vakantie te gaan. Nou, dan zijn we samen tot de conclusie gekomen dat dit een hele mooie match zou kunnen zijn. Want webdesignen kan je feitelijk gewoon vanuit je bed doen als je dat fijn vindt. Nu kan ik me voorstellen dat je als werkgever jezelf afvraagt, hoe doe je dat dan? Normaliter, als iemand een bila heeft en je hebt het even druk, dan zeg je, de show over een half uurtje doen. Dat doe je dus in dit geval, met Dennis doe je dat niet. Je maakt hele concrete momenten, afspraken om met elkaar van gedachten te wisselen, zodat er echte aandacht is, ook als je het druk hebt. En daar waar een gemiddelde persoon denkt, oh, heb ik alweer een app, een groepsapp waar ik in zit, is dat voor hem een onderdeel, een spiegeltje naar buiten. Dus dit is een van de voorbeelden. En is dat altijd makkelijk? Nee, vast niet. Maar ik denk dat het ook een beetje te maken heeft met hoe je er zelf in zit. Via het netwerk is Margot bij mij terechtgekomen. En Margot vond het bijzonder spannend. Nou, zij kan heel goed DTP'en, dus dat betekent dat wij op haar meeloopdag haar ook daadwerkelijk een opdracht hebben gegeven. En dat vond zij zo spannend dat zij daar ook in de meest extreme vorm van ging transpireren, zeg maar. Dus, en was dat even, dachten we van, ja, gaan we dat doen of gaan we dat niet doen? Die overweging maak je dan. Maar ik denk eerlijk gezegd dat het een van de betere keuzes van het afgelopen jaar voor ons is geweest. Want nu zij een beetje op haar plek zit, daarbij moet ik zeggen dat ze pas 3 maanden bij ons is, hebben we al 2 tijdschriften extra. Omdat je dan 1, je verhoogt je omzet. 2, je genereert op die manier werk waar zij goed in is. Waardoor mensen, ik weet niet of het goede woord is, maar autonoom, meer zelfstandig gaan werken. Zodat de plussen eigenlijk meer zijn dan de minnen. Reïntegratiebedrijven weten ons over het algemeen genomen goed te vinden, maar daar doen we niet per se altijd iets mee.
omdat wij best heel goed gevonden worden en goede contacten hebben met het UWV via de relatiemanager die wij hebben. En daar moet je tijd op investeren om te weten waar je moet zijn en maar ook vooral wat je wil weten. Ik kan me voorstellen dat een werkgever zegt, nou, dit is wel heel veel papiergedoe, maar probeer dan voor jezelf wat templates te maken. En als je daar niet goed uitkomt, dan ben je natuurlijk ook altijd vrij om contact met ons te leggen, want wij geloven gewoon dat je samen altijd verder komt. Het kan ervaren worden als veel papierwerk, maar als je dat afzet tegen wat het je oplevert, dan is het een peulenschil. Dennis en Margot hebben in het begin misschien wat extra ondersteuning gehad. In een nieuwe stijl jobcoach zou ik willen zeggen, dus niet de reguliere stijl als dat we die gewend zijn. Dat betekent dan concreet dat ik zelf gecertificeerd ben om dat te mogen doen. In staat ben gesteld om in te tunen op de Margot's en de Dennissen van deze wereld, omdat het altijd maatwerk is. Een bepaalde mate van ondersteuning neemt af, omdat je iemand gewoon ook beter kent, beter weet wat hij nodig heeft. Dat is gewoon een natuurlijk gevolg van samen ergens mee bezig zijn. Zal die uiteindelijk voor beide wegvallen? Nee, dat denk ik niet, maar is dat relevant? Want het gaat uiteindelijk om wat stop je erin en wat komt eruit. En als dat in evenwicht is, dan is dat in mijn ogen geen bezwaar. Zakelijk gezien verhoogt het zonder meer de omzet, want uiteindelijk moet je omzet maken ook al is voor jou impact first, je zult omzet moeten maken om die impact te kunnen blijven maken. Want zonder omzet of zonder enige vorm van winst is het eindig, is niet duurzaam. Dus het heeft mijn omzet verhoogd, het heeft mijn blik verruimd en het heeft rust gegeven bij de andere collega's, omdat het werk gedeeld kan worden. En wat is nou mooier dan delen? Wanneer je iemand die mogelijkerwijs anders niet die kans had gehad, een kans geeft, zullen zij loyaal zijn, betrokken, betrouwbaar en voor altijd het verschil maken in jouw organisatie. Door de bekwaamheid en de betrokkenheid van Margot maakt dat onze klanten worden uitgebreid en de resultaten mooier worden. Door de hyperfocus van Dennis zorgen we ervoor dat de belastbaarheid bij andere collega's naar beneden gaat, de resultaten omhoog gaan en het werkplezier gegenereerd blijft. Alleen de ondersteuning die elke werkgever eventueel zou kunnen aanboren, zoals loonkostenvoordeel in de vorm van belastingvoordeel. Dat is bedoeld om mensen de ruimte te geven om dingen op hun eigen tempo te doen, niet om daarvan op vakantie te gaan. Dus heeft iemand een snelheid van 50%, dan kan die voor die andere 50% gecompenseerd worden. En dat betekent dus niet dat je dan iemand moet gaan zitten opjagen. Nee, dat is ervoor om rust en ruimte te geven aan iemand, zodat hij dat op zijn eigen tempo kan volbrengen. Of ik wederom mensen met aanvullende aandacht aan zou nemen, ja. En daar zou ik ook gewoon mee doorgaan. Dus wil jij jouw organisatie verrijken? Ik zeg, doe het na.